bij een nieuwe video van Wandelfreaks. Vind je onze video's leuk? Abonneer je dan op ons kanaal en klik op het belletje. Hoi. Nou, dit is de plek waar ik ben opgegroeid, geboren, opgegroeid en waar ik nog steeds woon of weer woon en waar ik ook werk. En dit is een magische plek. Ik heb hier als kind ontzettend veel gezwommen, gezeild, gesurfd. Eigenlijk vanaf dat ik een jaar of 10 was tot 16, 17 zaten wij hier met een hele club vrienden van maart tot oktober altijd hier in het water. Heel veel gesurfd, heel veel plezier gehad. Nou ja, het is nu natuurlijk winter, het is december, het is verlaten, het is veranderd. Vroeger waren er hele andere stijgers hier. Ik sta hier aan de Grevelingen. Het is zout water, maar er is geen eb en vloed. Dus ik ben heel benieuwd wat hier te vinden is. Ik woon nog steeds hier vlakbij. Maar ik kom hier zomers wel, maar in de winter eigenlijk niet zoveel. Dus ik ga gewoon eens even een rondje lopen en kijken wat ik hier vind. Ga je mee? Nou, sowieso heel veel stenen hier. Ook heel veel grote stenen, maar ook kleine stenen, kiezels. Dat is hier natuurlijk allemaal neergegooid. Het water is kraakhelder, je kan het niet zo heel goed zien. Ja, misschien hier. Het is zout water. Schelpen. De vogels die pikken schelpen op uit het water. Die gooien ze kapot op de stenen en dan eten ze leeg. Vooral meeuwen doen dat. Ik zie hier, ik weet niet of je het goed kan zien, oester liggen. Ik denk dat dit een jonge tapijtschelp. Hele mooie kleuren, maar wel inheemse soort, dus die hoort hier eigenlijk helemaal niet. Oesters ook weer. Ja, waar ik op zoek ben, dat is mooie schelpen, mooie stenen, fossielen, zeeglas. Nou ja, dat zal ik allemaal hier niet vinden. Maar ik ben wel eigenlijk gewoon benieuwd wat ik dan wel vind. Wat ik fijn vind hier is de stilte. En als je heel goed kijkt, ik ga een beetje langzaam die kant op. Daar zit er een grote aalscholver. Er staat ook een meeuw bij. De aalscholver die zit er rustig. Dus ik zal heel voorzichtig een beetje die kant op lopen. Ik wil hem ook niet echt verstoren. Nou, de meeuw die vliegt al weg. Ik weet niet of je het ziet. Het is hier zo stil, zo mooi, zo sereen. Maar ook de kleuren. Het is natuurlijk hartstikke mistig vandaag. Voor de zoveelste dag op rij. Maar het is hier zo'n bijzonder mooie plek. Ik weet niet of je hem al kan zien. Een enorme vogel. Hij heeft mij nu gezien. Ja, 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 hij gaat me toch wel aanstal te maken om weg te vliegen. Ja, ik wil toch die kant op. Ik vind het wel heel vervelend. Maar goed, hij is hier aan het vissen. Ja, daar gaat hij. Hij heeft wel moeite met opstijgen. Nou, hij stijgt ook niet eens op. Sorry, jongen of meisje. Een mooi rood steentje. Ik ga hem eens meenemen. Ik zie hier ook nog wat. Ik weet niet of je het goed kan zien, wat wit spul. Ik ga het gewoon eens meenemen en eens kijken als ik dat in de trommelmachine gooi. Wat of dat gaat worden. Kijk. Het is een heel klein stukje glas. Groen glas van een bierflesje.
Alleen het is totaal niet afgesleten. Het is dus eigenlijk geen zeeglas. Ik neem het mee. Maar dat komt omdat hier helemaal geen golfslag is. Dat zie je ook. Het is heel stil. Er is geen eb en vloed hier. En het kan echt wel een keer flink waaien hier. En er kan best wel flink golfslag zijn. Maar dat is niet genoeg om zeeglas te maken. Dus dat zal ik hier ook niet vinden. Ik ga proberen nog een stukje hoger te komen. Even de dijk op. Maar het is pekglad, want het is ontzettend nat en modderig. Oké. Nou, wat je hier ziet zijn de slikken. De slikken van de grevelingen. Ja, het is super mistig. Je ziet heel weinig. Kijk eens hoe mooi. Nou, ik ga gewoon even hier lopen. Ik ga gewoon even kijken hoe ver ik kan komen. We kunnen hier helemaal naar de punt van de haven lopen. Dat ga ik proberen. Dit is een natuurgebied, daar kun je niet op. Maar ik ga kijken hoe ver ik hier bovenop de dijk kan lopen. Kijk, hieronder is nog een weg. Daar kun je ook lopen. Maar je ziet nauwelijks de overkant van de haven. Ah, ik vind dit prachtig. Helemaal niemand. Heerlijk. Ik loop te hijgen als een oud mens. Dat klopt. Ik heb astma. En met dit weer, vocht, koud, ja, heb ik er gewoon heel veel last van. Ik probeer ook zoveel mogelijk te lopen. Het lukt niet elke dag. Maar ja, daardoor hijg ik gewoon. Dat is niet omdat ik een slechte conditie heb. Ik wil ook niet zeggen dat mijn conditie super goed is. Maar wel redelijk. Maar goed, mist is vocht. En daar heb ik gewoon super veel last van. Dus ja, blijven bewegen. Dat is het beste wat je kan doen. Tenminste het beste wat ik kan doen. Dus dat doe ik dan ook. Maar goed, als ik hijg, let er niet op. Dat is gewoon de benauwdheid waar ik last van heb. Er is een mooi pad uitgesleten hier op de dijk. Ik weet niet of dat nou echt de bedoeling is, maar zo te zien lopen hier meer mensen dan prima. Kijk, hier is nog een klein jachthaventje. Ja, je kan het gewoon echt niet zien door de mist. Er liggen wat bootjes daar. Er zitten wat meerkoeten in het water. Echt zo mooi dit. Ik weet niet of je het kan horen, maar in de verte hoor ik schoolexters. Ja, het barst hier van de vogels, hier verderop in het water. Ja, dat is op de film denk ik gewoon niet goed te zien. Het is gewoon helemaal avontuurlijk geworden hier, joh. Echt leuk dit. Zo dicht bij huis. Het is wel modderig, het is lekker glad, maar dat maakt niet uit. Nou, hier heb je een strandje. Daar ga ik niet heen. Ik loop even verder. Oh, wacht, ik kan hier weer naar boven. Grappig dit. En dan loop ik even naar de punt van de haven met het zicht op de Grevelingen, Grevelingenmeer. Ja, echt de mooiste plek ter wereld, voor mij. Alleen je ziet er nu helemaal niks van. Maar dat maakt niet uit, ik ben lekker aan het lopen. Oh, nou, ik ben hier op de kop van de haven. Er staat ook een leuk bankje hier. Maar kijk, dit is interessant. Er staat hier een maquette. En je ziet daar een tekening van een kerk. En als je zo kijkt, dan zou dat eigenlijk aan moeten geven waar vroeger het dorpje of het stadje, visserstadje Bommenede lag. En Bommenede is een verdronken havenstadje. En er zit een hele geschiedenis achter en ik heb me daar helemaal in verdiept. En de geschiedenis over de verdronken stad Bommenede, die vertel ik ook altijd tijdens de zomeravondwandelingen die ik hier organiseer.
Dus houd even mijn website wandelenreizen.nl in de gaten en ga een keer mee. Want er is echt een hele hoop te vertellen over dit gebied. Kijk, hier staat al informatie. Mist kan ook heel mooi zijn. Dus luisteren. Die stilte, je hoort gewoon echt helemaal niks. Nou, ik ga even naar beneden lopen nu. Kijken dat ik niet onderuit ga. Het is natuurlijk spiegelglad hier. En je ziet hier ook allemaal grote stenen. Ik wil eigenlijk even kijken of ik bij het water kan komen. Eens kijken of er hier nog wat te vinden is. Ik denk het niet. Ik zei het al, geen eppenvloed. Wel heel veel mos, kijk. Dat is wel mooi. Nou, ook hier weer veel oesters. Zo langs dat riet. Ja, ik blijf erbij. Als je het wil zien, dan kun je gewoon altijd genieten. Ook al is het mistig, ook al is het slecht weer. Ook al is het donker, ook al is het winter. Als je wil, dan is er altijd wel iets moois te vinden. Hier ligt een oude fles. Het is gewoon een bierflesje, ik ga hem niet meenemen. Daar heb ik helemaal niks aan. Nou, hier kan ik niet verder. Nog een laatste blik op de Grevelingen en ik ga lekker terug. Oké, ik ga weer naar boven. Het gaat net wat makkelijker als naar beneden. Dan ga ik teruglopen naar het begin van de haven. Ik ga dat even gewoon over de weg doen. Bovenop is natuurlijk veel leuker. Dit is veel saaier. Maar ik wil ook even lekker stevig doorstappen. En dat lukt niet bovenop dat natte gedeelte. Dus ik zet even de pas erin. En ik geniet nog even door. Nou, ik ben weer terug aan het begin van de haven. Ja, en als je nou vraagt, wat doe je nou eigenlijk? Ja, wandelen. Vooral veel wandelen. En struinen of jutten, strandjutten, hoe je het ook noemt. Altijd op zoek naar mooie schelpen, fossielen, stenen, zeeglas. Nou, zeeglas vind je bijna niet hier. Maar de connectie tussen land en zee en alles wat je op die grens kunt vinden is interessant, is mooi. Ja, je komt gewoon op mooie plekken zo. Het kan altijd, het is gratis. Ook al is het minder mooi weer of gewoon heel slecht weer. Je kunt gewoon lekker naar buiten. Gewoon wandelen. En dat is wat ik doe. Ik ben vandaag op twee plekken geweest. Aan de Oosterschelde en aan de Grevelingen. Dat komt omdat ik hier gewoon vlakbij woon. Ik zal er twee aparte filmpjes van maken. En morgen denk ik dat ik naar het Noordzeestrand ga. Nou ja, zo ben ik altijd onderweg. Als ik niet hoef te werken, want ik heb ook gewoon een baan. Nou, ik hoop dat jullie het weer leuk vonden. Geef even een duimpje als je het leuk vond. Abonneer op dit kanaal. Daar ben ik heel blij mee. Dat helpt ook om een beetje beter gevonden te worden. En ik zou zeggen, fijne dag verder. Doei doei.